zo. Wat is dat? Hey, is dat zo? Hey, mama Maria Malisa. Bist du da klar för jag? Ik ben zover geweest ook als tekstje. Dat is zo lekker manneke. Wie van de laatste keer bij je komen komen van kuksjes bij de koffie? Niet. Wat de eerste keer? Oh, was zo blij dat we weg gingen, dat van kuksjes dragen. Moest de microfoon? Gisteren beginnen. Dames en heren, de enige echte Forte Italiaan, Fabrizio Bonas. Grazie, grazie. Ja, we hebben echt moeten racen met de Bella Cosa. We hadden een stukje van Rimini heen aan touw. En ze hadden gezegd, ja, nu gaat lekker weer hoe die tijd niet met, dat hebben we gedaan. Het regende daar ook, dus ja, ik was er niet meer van maken. Maar ik wil even weten, zien er nog allemaal mama's, Jezus, in de... Hey, ja, wacht, natuurlijk, ja. Hoe zien mama's, zal ik eens even allemaal huren? Alle mama's! Speciaal voor u, volgende liedje is natuurlijk al gedreven bij Jackie Bakken en Brani Mampatoni. Ik weet niet of je hem allemaal kunt ontvangen van bij mijn bereik van de busselrouter op de Rutte-single. Maar dat zit ook op YouTube. Heel veel gemaakt, gelukkig, dan heb ik al die 1000 singeltjes niet voor niks gepeerd. Want onderzetters had ik al genoeg. Francesca, dat is ze. Goedemiddag in Mama Maria! Als een verlul heeft in een boer.
Thank you.